Beste vrienden, kameraden en strijders voor rechtvaardigheid. Ik ben Louis Major. Het is met een diep gevoel van eer en trots dat ik hier vandaag voor u sta op jullie congres. Als voormalig BTB-voorzitter, voorzitter van het ABVV en als oud-minister van Arbeid. Chers amis, camarades et défenseurs de la justice. Je m'appelle Louis Major et je suis particulièrement fier et honoré de me tenir aujourd'hui devant vous à l'occasion de votre congrès. En tant qu'ancien président de l'UBT, président de la FGTB et ancien ministre de l'Emploi. Mijn betrokkenheid bij BTB was het begin van een levenslange toewijding aan de zaak van de arbeiders. Ik keek altijd voorbij de grenzen van individuele bedrijven en zelfs landen. En dankzij mijn rol als minister van Arbeid kreeg ik de kans het beschermd statuut voor havenarbeiders te realiseren. Ik heb mee mijn schouders gezet onder de uitbouw van de sociale zekerheid. Ik keek dan ook met onmetelijke trots terug op jullie verdediging van onze wet majeur. Jullie hebben die wet met vuur en vastberadenheid beschermd tegen al die laffe aanvallen. Het beschermd statuut van onze havenarbeiders is heilig. L'UBT est un syndicat, comme je les aime, combatif et actif comme un syndicat devrait l'être. Nous ne nous contentons pas de creuser dans notre propre jardin. Nous traversons souvent des murs épais. Nous franchissons nos frontières. Nous bravons le monde. Les résultats sont au rendez-vous. En atteste votre lutte permanente contre le dumping social, en faveur de droits égaux pour tous, partout et tout le temps. We voeren als vakbond niet alleen een syndicale en economische strijd, maar hebben ook een politieke verantwoordelijkheid. We begrijpen dat rechten niet vanzelfsprekend zijn en we moeten blijven vechten voor wat rechtvaardig is. We mogen nooit vergeten wat er gebeurt als stap voor stap rechten worden afgenomen, zoals het ons heilige stakingsrecht of wanneer één enkele mening als de enige juiste wordt beschouwd. Laten we vooral in deze woelige tijden in gedachten houden dat we onze krachten moeten verenigen. Dat we de strijd tegen extreem rechts moeten verderzetten. We mogen nooit het verleden vergeten. Ik ben er trots op dat jullie antifascisten zijn. We moeten opkomen voor diversiteit, gelijkheid en rechtvaardigheid. We moeten ons verzetten tegen iedere vorm van discriminatie. Of het nu gaat om achtergrond, seks of kleur. Blijf standvastig, blijf strijden. En laten we samen een betere toekomst bouwen. Merci beaucoup, kameraden. En avant, ensemble, on est plus fort. Dank u wel, kameraden. Voorwaarts, samen sterk.